Zo, Robin Buwalda. Omschrijf jezelf eens in een paar woorden als voetballer. Als voetballer? Snel, goede techniek en kan goed ballen afpakken. Bankzitter in de Premier League of basisspeler in de Eredivisie? Basisspeler in de Eredivisie. Waarom? Omdat ik wil spelen. Eigenlijk een ijdel mannetje. Nee. Nee? Echt niet? Nee, echt niet. Heb je ook vaste rituelen voordat je bijvoorbeeld de wedstrijd begint of een training? Voor de wedstrijd. Voor de wedstrijd begint ga ik eigenlijk altijd even naar de wc. Even plassen en dan. Alleen plassen? Ja, even plassen en dan. Even gewoon voor mezelf een concentratie pakken voor de wedstrijd, eigenlijk. Dat is iets wat ik wel standaard doe. Dan denk ik gewoon eventjes aan de mensen waarvoor ik het doe en zo, weet je. Dan zit je eventjes toch in de ruimte alleen in plaats van met iedereen. En dat doe ik dan. Heb je eigenlijk ook dan iets gedaan, bijvoorbeeld op het voetbalveld, waar je achteraf spijt van hebt? Ik heb dat wel één keer gehad met VVV. In de laatste minuut maakte ik een domme overtreding. We speelden voor play-offs, we moesten die wedstrijd winnen, het was 0-0. En ik maakte eigenlijk gewoon een domme overtreding, waardoor ik pakte rood. En toen was de kans wel voorbij. Hoe kijk je daar dan op terug? Je moet ervan leren, volgende keer moet je het anders aanpakken. Ben je ooit met een kater op het veld verschenen? Nee, drink sowieso niet. Wel dat je af en toe bijvoorbeeld wat later naar bed bent gegaan? Dat wel. Dat doe ik wel eens, maar niet dat ik. Ik kom wel gewoon altijd op tijd op de training. Nooit te laat? Nooit te laat. Waar besteed je in je privéleven voornamelijk dan de meeste tijd aan naast het profvoetbal? Met mijn hond, met mijn vriendin en met mijn PlayStation. Hoe heet je hond? Bowie. PlayStation voornamelijk FIFA? FIFA, Call of Duty. Nieuwe Call of Duty is nu uit. Hè. Ben je eigenlijk romantisch? Nee. Helemaal niet? Helemaal niet. Sorry, schat. Nee. Je woont op jezelf, neem ik aan? Ik woon op mezelf, ja. Zijn er dan ook klusjes in huis waar je liever geen aandacht aan besteedt? Ja, sowieso. Wat is dat? Wassen, kleding wassen, stofzuigen. Eigenlijk alles wat met schoonmaken te maken heeft, hoef ik niet te doen. Dat doe ik liever niet. Ik ga liever gewoon dan voor de koken of zo. Dat vind ik dan prima. En met de hond uit? Ja, dat ook. Heb je een zonde die je zou gaan inlossen op het moment dat je zou stoppen met het profvoetbal? Nee. Een mooi voorbeeld bijvoorbeeld, Mark Tuitert, schaatsen, die stopte ermee. En het eerste wat hij deed is naar Pinkpop om zich helemaal klem te zuipen. Nee. Ja, misschien zou ik wat meer uitgaan met mijn vrienden. Want dat heb je natuurlijk wel al die jaren wel moeten nalaten natuurlijk. Maar voor de rest. Als het kan, doe ik het sowieso nog steeds, dus nee. Wat zijn dan de meeste dingen die je moet nalaten als profvoetballer zijnde? Ja, dat soort dingen. Gewoon tijd met je familie en vrienden, dat die weg kunnen, dat die op vakantie gaan. Want het zit in een andere periode met vakantie natuurlijk. Dus dat soort dingen mis je wel. Stel, vandaag mag Robin Buwalda een nieuwe wet invoeren. Voornamelijk niet voetbalgerelateerd, maar gewoon een nieuwe wet voor de samenleving. Wat zou die wet dan worden? Oeh, dat is wel heel lastig hoor. Werken tot je 50ste. Ja. Maar ja, als je het goed doet in het voetbal, dan werken misschien maar tot je 50ste. Ik vind dat mensen veel te lang moeten werken. Robin Buwalda, waar zie je jezelf over 5 jaar? Over 5 jaar? Over 5 jaar zie ik mezelf ergens in het buitenland voetballen. En gewoon met een mooi huis, een vriendin, misschien wel een kleintje erbij. En hoe wil je dat bereiken? Ja, gewoon keihard werken. Keihard werken, meer kan je niet doen. Bedankt voor je openhartigheid en weet, we houden je in de gaten. Dankjewel.